Nou, dan haal je die tabletje haal je zo meteen uit het plasticje. Dan doe je hem in je mond en dan ga je er heel goed op sabbelen. Het onderhoud van het gebit is bij Frieske bern krekt wat beter dan in de rest van het land. 99% gaat op zijn minst 1 keer in het jaar naar de toskedokter. Een dikke 80% poetst 2 keer thuis. Maar er valt nog wel weens te beheljen. Waarom is die tong zo roze? We moesten een tablet innemen en toen kon je kijken wat je nog heel goed moet poetsen. En moest je nog veel goed poetsen? Ja, want ik vind het 's morgens gewoon niet echt zo leuk om tanden te poetsen, maar 's avonds doe ik het wel heel goed. Het initiatief komt van de GGD. De meeste bernen in groep 7 hebben al jeder toskepoetsles gehad. De GGD vindt het likwijls wichtig dat deze bern extra omtinken krijgen. Vanuit hier dan is het meer zelfbaas. En hij is vaak boezeld om dingen snoep te keepje of wat dan ook maar. Dus vinden wij het wel heel belangrijk dat we toch wat aandacht hebben van waarom het zo belangrijk is om te poetsen en net ervoor te snoepen. Hey, heb je nog een tip? Waar moet je heel goed op letten bij het tanden poetsen? Nou, dat je goed je mond afspoelt, want anders heb je de hele dag die smaak in je mond en dat is heel irritant. Kijk, de meeste kinderen poetsen echt alleen maar zo, een beetje schuim. Maar je moet echt de tandvlees wel meepoetsen. De studenten zullen deze week 16 kwallen bedel. Er zijn mogelijkheden om dat de komende jaren uit te bouwen. Wie ik wat aan dat ze niet zijn van goh, wij wil ik wel mooi doen. Maar we zijn met eerst wat liedjes beginnen en waar weet ik het heel grut mooi zien. De eerste Frieske toskepoetswieken had hij snits voor ten dadelijk zal wat opsmieten. Maar nu weet ik dat ik het 's morgens wel beter moet doen.